Anne kan wel blaffen, maar bijten heeft ze nooit geleerd. Dat zal niet lang meer duren. Felicien, dat zal de tweede keer deze week dat je mij voor niks naar Vervoort stuurt. Geen goed nieuws? Tom en goed nieuws, dat gaan niet samen, hè. Papa is de enige van wie je een objectieve uitspraak kunt verwachten. En ik neem het niet dat je me beschuldigt van omkoperij. Allee, kom. Papa. Hey. Anne. En dikwijls zal ik mij nog in gedachten tot u richten. En moeten beseffen dat het niet meer kan. Nooit meer horen, Prutske van Schilder. Vaarwel, lieve papa. Ik zal u heel hard missen. Ik wil het wel proberen met u. Ik vond het fantastisch vandaag. Aan ik veel kamers, hè. Spijt mij, Geert. Mij ook, Marianne. Zou er iets gebeurd zijn tussen hen? Mama, laat dat onderwerp toch rusten, oké? Het gaat nu goed tussen Geert en ons. Sandrine heeft een nieuwe hersenbloeding gekregen. Hoe gaat dat nu noemen? Ja, als het een jongen was geweest, Sander, naar Sandrine. Dus? Ja, dus zal de Sandrine eten. Er zal me nooit iets tekort komen, dat beloof ik u. Oh, jullie maken mij zo gelukkig, mijn gezinnetje. Zo'n kind, ja, dat maakt je compleet. Ik leid. Ja, maar jij leidt niet goed. Ik kan beter de man zijn. Ja, maar nee, dat gaat niet, want ik ken de passen van de vrouw niet. En ik leid wel goed. Jij wilt gewoon niet volgen. Omdat jij niet goed leidt. Dat is een flauw excuus. Ik leid wel goed. We zijn elkaar even kwijtgeraakt. Maar we hebben elkaar toch teruggevonden. Hé, hey, op Café Verdië? Ja. Nee, niet op Café Verdië. Oh. Op thuis. Ik denk dat je beter weggaat. Ik vrees dat ik niet meer te vertrouwen ben. No expression. Ik denk dat jij nu beter zwijgt. Ja, dat geloof ik, dat jij dat wilt. Meneer de hypocriet! Hoe durf je Judith dat aandoen? Klootzak! Die slet! Waarmee je uw vrouw al maanden bedriegt, uitnodig voor de trouw. Als jij Tom en mij blijft wijduwen, je gaat alleen eindigen. Ik heb Sandrine, meer heb ik niet nodig. Ik herken u niet meer. Zoveel te beter. Dag, Marianne. Je bent uw familie aan het kapotmaken en dat is het enige dat je nog hebt. Iets van nooit een geheel is geweest, kunt je niet kapotmaken. Sandrine? Hé. Hé, mijn meisje. Het is normaal dat je boos bent. En triest. Het is goed te begrijpen dat je radeloos bent. Dat mag ook. Maar weet je, je kunt je waarschijnlijk nu niet voorstellen, maar het gaat zo niet blijven, echt niet. Zullen we praten en zoeken wat kan helpen? Goed, bedankt en tot vrijdag. Ja, dag. Boh, jij was er aan het uitkleden met je ogen. Maar dat is niet waar. Oh. Typische ontkenningsfase. Typische overdrijving. Ik ga Sandrine halen. Ja, rap, dan zitten ze nog even. Oh. Bedankt voor de avond en nacht. Ik vond het heel fijn. Ja, ik ook. Ja, en we hebben mekaars telefoonnummer. Als we nog eens willen afspreken, dan hoeven jullie dit niet lastig te vallen. Ja, dat is handig, hè? Zo'n directe lijn. Ja. Oh, Anneke, ik ben zo trots op u. Ik heb u zo gemist. Ik dacht dat alles kapot was, dat ik alles kwijt was. Mag ik u dan nu eindelijk nog eens vastpakken? Kom hier. Oh, kom hier. Oh. Ja, ik weet het, we hebben vele watertjes doorzwommen. Heftige watertjes soms. Maar ja, uiteindelijk komen wij toch altijd samen aan in dezelfde haven. Ik drink graag koffie, zelfs 's avonds laat. Kun je dan ook slapen?
Wie zegt dat ze willen slapen? Morgen, mama. Ik zweer jullie, ik heb nooit geweten dat het om een verkrachting ging. En al helemaal niet dat het Tanya was. Dat heeft Walter nooit gezegd. Ik wist het niet. Je hebt het nooit willen weten. Papa, een verkrachting. Dat kan niet. Zo was hij niet. Nee, dat was hij niet, Anneke. Geloof me, het was één keer. Alsof het daarmee oké is. Je hebt het toegedekt alsof het nooit gebeurd is. Het is op voor mij, Tanya. Ik kan het niet meer aan. Telkens als ik je nu zie, dan... Je hebt gelijk. Ik zie ook niet in hoe dat wij verder kunnen. Ik ga stoppen met de praktijk. Dat meen je toch niet? Ik kan hier niet blijven. Er is niks meer. Anne! Zus! Ik vraag geen vergiffenis. Ik wil ook geen vergiffenis. Ik moet hiermee leren leven. Net zoals ik ermee moet leven dat mijn verleden een leugen is. Maar dat kan ik niet hier. Dus ik vertrek. Voorgoed. It's so hard to say goodbye to yesterday.